Mijn naam is Bertus Kelder, ik kom uit Gransbergen. Ik werk bij loonbedrijf Hulter, ook in Gransbergen of Aanderveen. Dat is een bedrijf met een akkerbouwtak. We hebben zelf een akkerbouwtak van een 350 hectare, denk ik zo'n beetje. We hebben dus ook veel bieten verbouwen, aardappels en granen, mais. En natuurlijk loonwerk, zoals maishakselen, gras in kuilen. Kortom, diverse werkzaamheden. Een WKM roeien, daar zijn we mee begonnen en later is het natuurlijk agrivak geworden. Eerst hadden we er twee fasen, toen 9000 en toen wilden we wat anders. Nou, toen zijn we dus gaan praten gegaan en we waren dus ook de eerste die een machine op rups gehad heeft, die agrivak gebouwd heeft. Dat beviel dermate goed en ook de klanten waren natuurlijk zeer enthousiast erover dat we besloten hebben om een nieuwe aan te schaffen. De achterwielen zijn groter, zelfs de hele machine is iets lichter dan de vorige nog. De rusten uiteraard is dat niet voor de nattigheid, dat meent iedereen wel. We hebben dat voor de structuur van de bodem, want dat is natuurlijk de basis voor een goed product en een optimale opbrengst. Ook de bediening is natuurlijk hartstikke makkelijk. Je kunt diverse dingen, zoals de toerentellen van de zon, van de reinigingszonnen, van de rooizonnen, de scharen en zo. Dat kun je allemaal vanuit de cabine regelen. Het is, is mooi rustig en zo. En dat valt ook op gewoon de gewasstroom in de bieten, de rust die in de machine zit. Wat de machine uitstraalt naar buiten. Ook dat sprak ons aan. Dit is een machine nu we de vorige zaten een andere motor op en hier zit dus een Volvo op. Ja, en we hebben toch de indruk dat deze motor ons toch wel een besparing van misschien wel zo'n 10 liter per hectare doet bij de vorige. Hier in de buurt, en we hebben natuurlijk een heel nat voorjaar gehad, de bieten hebben het erg moeilijk gehad. Dan krijg je op deze ronde veel last van onkruid. Ja, en dan kun je iets meer capaciteit op je reinigingsronde zetten, iets harder gaat draaien, waardoor toch heel veel onkruid de baas kunt. Ook het toerental van onze bladenmachine kunnen we vanuit de cabine regelen. Dus hebben we een perceel met veel onkruiden, kun je daar wat aan doen met je toerental. En dat, daar kun je toch een heleboel troep, wat er niet in hoort in de bieten, eruit halen. En toch over de reiniging hebben we wel gekozen voor een vierde reinigingszon om toch nog wat extra zand eraf te laten gaan. Maar dat hadden we op die vorige ook al en dat werkt naar tevredenheid. Hebben ze hartstikke schoon, dan zet je de toeren echt minder, waardoor je natuurlijk een mooie onbeschadigde biet aan de bult kunt leveren. Wij vonden de voordelen van een agrivak op die trax het lage gewicht, de compacte bouw van de machine, het enorme reinigingsvermogen wat die machine heeft. Ja, dat sprak ons wel aan en niet alleen ons, ook de boeren hier in de buurt, die hadden het erover, want die willen gewoon naar lichtere machines. Met name op deze lichtere gronden en de zand- en de dalgronden, dus de veengronden, ja, die zijn daar gevoelig voor die zware machines en dat willen ze niet. En vandaar dat we gekozen hebben voor de rups, in combinatie met natuurlijk de lichtste machine die gebouwd wordt op 6 rijgebied en rooigebied.